november is dat het gaat vreren bijna in het uit Maastricht. De nachten zijn lang, want de zon heet bedankt, maar er is licht. De vriendschap verandert opeens van gezicht, want Winterland wordt opgericht. Gaat het dan nog heel snel naar het reuzenrad. En dan even stopt hij het verwarmerde sop met gaat uit het vaat. De nacht is niet nacht en de kou is niet koud. Dat land is voor jong en